Dat was op een vrijdagmorgen. En toen waren al meteen alle vliegtuigen in de lucht. En ja, die bleven maar heen en weer gaan vliegen. En die gooiden een bom en dan doken ze helemaal naar beneden. En die bom, en die hoor je die fluiten door de lucht. En hij viel daar aan de achterkant in het huis. En je zag niks meer. Je zag niks meer. En op je adem had je. En dan zijn we langs achter, hier zijn we weggelopen. Want ja, het plafond kwam helemaal naar beneden van de kelder. Op 17 oktober 1944 werd IJsendijke bevrijd. Een deel van het dorp was kapotgeschoten tijdens de gevechten. De familie De Kraker zat daarom in een schuilkelder toen ze bevrijd werden. Ja, dan is er een man gekomen uit de straat die ons kende en die wist dat wij in die schuilkelder zaten. Want hun dachten misschien dat er Duitsers in zaten, hè, die Canadezen. Die wilden ze bestormen, ja. Maar die man die zag dat. Die zei, nee, er zitten baby's in. En deed hij zo met zijn armen, weet je wel, zo. Dat was natuurlijk, dat zagen ze dan toen, maar dan moest hij mee. Dan wouden ze er naartoe gaan, maar hij moest dan mee. Dus hij moest voorop en hun erachteraan. Totdat ze bij de schuilkelder kwamen en dan riepen ze, kom er maar uit, kom er maar uit. En die kenden ons bij de naam natuurlijk. En dan waren allemaal van die hele jonge ventjes. Van een jaar of 20, zeg maar. En die waren helemaal bepakt.